Deze brug staat op de tweede plaats van de ranglijst meest wonderbaarlijke beweegbare bruggen ter wereld. Net achter de beroemde Tower Bridge in Londen. En dat gewoon in ons eigen Friesland. Dit is de Slauwerhofbrug in Leeuwarden. Deze brug wordt door ontwerpers overal ter wereld geprezen, maar door veel inwoners van Leeuwarden het liefst vermeden. En ik vertel je straks waarom. Nou, ik zal je eerst even uitleggen wat er precies met deze brug aan de hand is en waarom hij er zo opvallend uitziet. De Slauwerhofbrug werd geopend in het jaar 2000 in Leeuwarden dus. En hij verbindt de Slauwerhofweg met de Slauwerhofweg, dwars over de Harlingervaart. In principe niks geks, we hebben wel meer bruggen in Nederland. Leeuwarden alleen heeft er al bijna 40. En hij ziet er ook nog eens niet zo heel bijzonder uit. Hè? Links een wegdek voor auto's, 2 richtingen, rechts een fietspad heen en weer en een stuk stoep voor voetgangers. Netjes gescheiden van elkaar, is wel zo veilig. Zoals gezegd een normale brug. Maar ja, dan heb je dit ding. En precies dit ding zorgt ervoor dat deze brug uniek is in de wereld. Ik leg het je uit. De Slauwerhofbrug is een zogenoemde staartbrug. Dat is een basculebrug en dat is weer een soort van vervolg op de ouderwetse ophaalbrug. Aan de ene kant vaak een gewicht, aan de andere kant het wegdek. Het verschil tussen een ophaalbrug en een staartbrug is dat bij een staartbrug het wegdek vaak direct vastzit aan het gewicht. Bij een ophaalbrug werk je met van die kabels aan de bovenkant. Het weggedeelte kantelt in beide gevallen gewoon omhoog, vrijwel altijd haaks op de weg. Als je voor de brug staat zie je dus het wegdek, verticaal hoog voor je. Of natuurlijk de onderkant van het wegdek, dat kan natuurlijk ook. Hoe dan ook, dat is een basculebrug. Normaal gesproken is het contragewicht netjes weggewerkt in een kelder onder het wegdek. Maar een mooi voorbeeld van een basculebrug waar je het contragewicht onder het wegdek kunt zien, is de Eilandbrug bij Kampen. Een andere bijzondere brug is de Van Brieneoordbrug op de A16 in Rotterdam. Dit is een dubbele boogbrug en een basculebrug met een enorme basculekelder. Daar zit dat contragewicht dus onder het wegdek. En nog bijzonderder, het is de langste boogbrug van Nederland en de drukste brug van Europa. Maar dat even terzijde. Terug naar Leeuwarden. Dit is dus een staartbrug. Dat is weer net wat anders dan de basculebruggen die we veel zien in ons land. Het scharnierpunt zit niet onder het wegdek, maar zit ernaast. Daarachter zit ook het contragewicht. In dit geval bewust scheef ten opzichte van de weg natuurlijk. Om te voorkomen dat het contragewicht in het water draait wanneer de brug opent, moest namelijk ook de hele constructie op hoogte gebracht worden om het draaipunt te verhogen. En dit heeft dan weer als nadelig effect dat de wind ermee kan gaan spelen wanneer de brug open staat. Vooral op zo'n dag als vandaag met stevige wind. Maar ja, nu is dit natuurlijk ook stevig genoeg hoor, dus maak je geen zorgen. Maar toch. Het feit dat eigenlijk bijna alles van het bewegende deel van de brug zichtbaar is, zorgt ervoor dat ontwerpers ermee kunnen spelen. In Urk heb je de Michiel de Ruiterbrug, die een traditionele boetnaald vormt wanneer de brug open staat. Op zo'n manier wordt de bewegende brug ook bijzonder om te zien. De Slauwerhofbrug heeft bijvoorbeeld de 2 kleuren van de vlag van Leeuwarden gekregen: koningsblauw en goud. Nog een linkje met Leeuwarden is trouwens de naam van de brug. Jan Jacob Slauwerhof was een van de belangrijkste Nederlandse dichters en romanschrijvers van het interbellum, de periode tussen de Eerste en de Tweede Wereldoorlog. Slauwerhof werd in 1898 geboren in Leeuwarden en heeft sinds 2000 dus een eigen brug. Deze brug wordt door ontwerpbureau IPV Delft het meest extreme Nederlandse voorbeeld van een staartbrug genoemd. Nou, daar zijn we inmiddels achter. Wanneer de Slauwerhofbrug open gaat, zie je net als bij andere bruggen het wegdek omhoog komen. Maar in plaats van dat het recht voor je verticaal stijgt, komt het wegdek bij deze brug los van alles en zweeft het als het ware de lucht in. Het complete weggedeelte van maar liefst 232 vierkante meter wordt dus de lucht ingetild als een soort vlag. Een flink stuk ook, maar liefst 90 graden, 45 meter boven de waterspiegel.
Dat zwevende wegdek was belangrijk tijdens het ontwerpproces, want op deze manier biedt de brug geen beperkingen qua hoogte van de boten. En daarnaast is er maar een kleine motor nodig om het wegdek omhoog te tillen vanwege dat grote contragewicht. En hoeft dat hele gewicht niet ingegraven te worden. Vooral dat waren destijds de redenen om hem op deze manier te bouwen. Wanneer het wegdek hoog aan de hemel staat, heeft het de vorm van een ruit. Vandaar dat hij door de lokale bewoners vaak het wiebertje wordt genoemd, van die snoepjes in dat blauwe doosje. En om nog maar even door te gaan over die lokale bewoners, zij hebben een bijzondere relatie met deze brug. Leuk als je als toerist een keer voor dit ding staat te wachten en een compleet wegdek voor je omhoog ziet stijgen. Maar ja, om hier als bewoner dag in dag uit te staan, dat is een ander verhaal. Hij is namelijk nogal sloom. Leg je de timer ernaast, dan duurt het bijna 3 minuten voordat hij volledig open is. Volgens Leeuwarders ben je ongeveer een kwartier kwijt met het wachten voor een volledig open brug. Afhankelijk van de hoeveelheid scheepvaart die er door moet. Laat staan dat je als fietser moet wachten in de stromende regen. Op de website heb ik trouwens nog een linkje gezet naar een video van Dutch Train Channel, waarin de brug open en dicht gaat in bijna 8 minuten. Ik heb er ook een website bij gezet waarop je kunt zien welke bruggen in Nederland nu open zijn en hoe vaak dat gebeurt. Maar ja, moet je dan per se over deze brug? Nee, tenminste als ik via Google Maps van de Gamma aan die kant naar de schaatsbaan aan deze kant wil gaan, dan duurt dat met de auto 2 minuten. Zonder deze brug, dus een brug gebruiken die iets verderop ligt, dan kost dat 5 minuten. Ja, dat is het omrijden wel waard. Behalve als iedereen dat doet natuurlijk, want dan sta je alsnog in de file. Oh ja, met de fiets of te voet is de route via deze brug wel echt een stuk korter. Dus dan is het maar hopen dat die niet open staat, zoals nu. Nou, inmiddels zijn de brugwachters er ook al een tijd achter dat dat ding gewoon super sloom is. Ze openen hem dus vaak ook maar voor de helft of nog minder dan de helft. Zo kunnen lage boten er gewoon doorheen en opent en sluit de brug sneller. Scheelt weer. Maar ik kan me goed voorstellen dat het ontzettend irritant is als je hier woont en je ziet al van ver dat zwiebertje weer opstijgen. 10 tot soms wel 20 keer per dag. Wel fijn dat hij zo hoog in de lucht steekt, want dan kun je hem al van ver zien dat je beter een brug verder kunt nemen. Als er eens in de zoveel tijd weer een foto van deze brug viraal gaat in het buitenland, dan snappen ze er niks van. Gelukkig weet jij nu wel hoe het zit. Weet je dat ook weer? Ik kon in het prachtige Leeuwarden komen en zelf over deze brug rijden dankzij Oostendorp Autogroep. Dankjewel daarvoor. En dank ook aan jou als je lid bent geworden via weetjedatookwweer.nl. Dan staat jouw naam nu in beeld. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.